zich een eigen theehuisje willen hebben? Zeker. Thee drinken aan de roer. Ja. Want daar heb je goed zich broer, denk ik. Hè? Ja, nou ja, het leed sowieso al gaat huiger. Dus misschien dat als ze uit de raam kijkt, dat ze dan de roer kent zien. Want die lap, ja, de richting waar Rudy nou uitfilmt, lap ook de roer. Achter het theehuisje. Ja, lekkere thee met zandkoekjes. We worden ons net avond vragen, hessen van hoe de theehuisje zicht op de roer? Nee. Niet? Nee. Oh, kijk nou toch. Oh, wat leuk. Oh, enig. We hebben hier in het theehuisje zijn voor allerlei mensen hebben hier iets gedaan. Meestal iets van kunst, iets van... En hier heb ik een kleine verzameling van mensen die immers Rivers gezeten. Die heeft hout bewerkt, die heeft kubik in hout gemaakt. Die heeft een pottenbakker, een keramist ingewoond, die is ook getrouwd hier. De gidsen hebben ooit een actie gedaan met een kaartenactie om geld te verzamelen om het op te knappen. Dit is een familie die heeft hier gewoond in 1901. Daar heb ik een foto van gekregen. Die woonden in het Ja, of ze woonden hier neven en die hadden dat, maar die hebben daar zo'n familiefoto gemaakt. Dus dit zijn dingen van mensen die daar gewoond hebben of die er iets mee gemaakt hebben. En je zei het is van 1870? 1850. 1850. Goh, en wat is dat een... Nou ja, dat ziet er wel uit als een gegoede familie, laat ik het zo zeggen. Op die foto. Ik kan er weinig van zeggen, want de man hoe ik dat van heb gekregen in 1905 is dit. Die is nu pas overleden, dus ik heb niet veel kunnen volgen daarover. En vier hebben dit gekocht en vier knappen dit nu op. En ik schilder hierin. Geen schildert? Ja. Ja, ik zal het boven. Laat kijken. Ik zal het boven laten zien. Dus je ziet de zoveelste creatieveling die hier is neergestreken. Ja. Haha. Oh, en dat schilderen doet je ook in een theehuisje? En dat doe ik hierboven. Vier hebben dit er zelf opgeknapt. Hè, want het is een gemeentelijk monumentje. Ja, de gemeente zou je gek zien als ze dat er niet van hadden gemaakt. En ik schilder hier iconen. Ruik ik nou de vloer? Wat Rixie heeft. Ja, hold. Ja. Hoi. Dat is het enige wat nog over is gebleven, het koepeltje, de houten vloer. Wat voor dat we het over iconen gaan hebben, wat voor gevul, je ziet een creatieve geest, ziet je. Dat hebben we dan denk ik gemeenschappelijk. Wat voor gevul rupt deze plek bij je ogen op? Stilte. Rust. Ja. Daarom is dit ook een fijn geboek. Ik heb nooit gedacht dat ik hier iconen zou gaan schilderen, maar dat is ja. Heb je ook andere dingen geschilderd dan? Nee, ja, vroeger. Vroeger? Ja, maar dit is een pronkkastje. Of een pronkkastje. Daar stonden de beste stukken in? Nee, daar stak ik zo'n beetje uit. Zo maar zou kunnen zien, dus. Iconen schilderen. Waarom? Dat is een heel verhaal, dat hoef ik niet uit te leggen. Het is op mijn pad gekomen. Ik heb het zelf nooit bedacht, maar het is op mijn pad gekomen en ik vind het heel fijn om dat te doen. In dit geboeken. Heeft dat iets met geluid te maken? Natuurlijk heeft dat iets met geluid te maken. De schilders, allemaal dingen uit de Bijbel, heilige, dat schilderen ze. Dus het heeft zeker gaat met geluid te maken. Je ziet ook een geluivig iemand. Ja, van toe zoet ben ik dat wel, ja. Maar En toen moest het ook wel zijn, anders kunnen ze dit niet schilderen. Anders dan kiezen ze dit niet. Maar het is een lang verhaal. Ja, en dat kan ik niet allemaal uit. Ik ga niet mijn ziel hier... Nee, dit is te persoonlijk? Ja. Oké. Ja. Maar de huur zit niet druk. Dat Iconen mensen in schilderen. Nederland iconen schilderen. Jawel, dat toch is toch wel? wel... Ja, dat is het. Ja, ik kan er verder gaan. Nee. Het Ik eerste. ben toch al heel wat mensen tegengekomen, maar... En dit vind ik ook zo leuk, toch? Ja. Dit is ook van Heug. Ja. Precies, dat precies vind ik achter de leuk. Rudy. Dat klein nootje, ja, dat is dus... Heb ik eens op een
op een markt, op een brokantenmarkt gekocht en dat heb ik zo, die 3. Wat leuk. Het is een speciale techniek, die iconen schilderen, wat ze op planken dus linnen op, lijmen, krijtlagen op en dan ga je ze erop schilderen. Het is een speciale techniek, iconen schilderen. Maar iconen En dat werd nog gedaan wie vroeger, vanuit de traditie. Dus geen spand linnen over hout. Ja. Maar dat wordt toch ook wel eens rechtstreeks op hout geschilderd met iconen? Of ben ik dan abuis? De plank, en dat moet een goede plank zijn, wat niet geen barsten, wat goed gedrukt is, wat een goede kwaliteit is. Daar werd linnen opgeleemd en dan komen er krijtlagen op. En dan kunnen ze pas gaan schilderen. Dus dat is een hele procedure al voordat ze gaan schilderen. En is dat een soort van krijtverf? Dit is krijt. Krijt, geen krijtverf. En dan schilderen ze met pigmenten die ze aanmaakt met eigeel en met water, de tempera-techniek. Echt volgens het hè? Zo deden de Hollandse meesters het. Zo deden ze het vroeger en zo doe ik het ook, ja. Dat is, het klinkt bijna, ja, iconen schilderen op deze plek. Het klinkt bijna therapeutisch. In de zin van, draag je dat ook over? Komen hier wel eens mensen... Ja, hier komen dat schilderen, ja. Kijk, workshops of zo. Ja, een cursus, een klein groepje. Van 3 mensen komen hier schilderen. Dus dan zitten... Dat is op het moment, heb je dus ook een groepje? Nee, die beginnen weer dadelijk in oktober. Oké. En dan... waar zit je dan? Of wisselt het? Nee, iedereen zit hier voor het raam. 1, 2, 3 voor het raam. En de juffrouw zit daar. En nu ben ik hier zelf aan het schilderen. En de juffrouw? Ja. En je zegt net van... mijn gevoel bij deze plek is stilte. Ja, rust. Hoe heet dat dan als er een klasje heen zit? Die schilderen in stilte. Schilderen in stilte? Ja. Is er een soort van boeteclausule als je immers dan toch begint te kletsen? Ik geef natuurlijk ook uitleg en we verschilderen hoofdzakelijk in stilte met Byzantijnse muziek. En we hebben hier ook pauze, dan zitten we hier wel te kletsen in de pauze, maar over een algemeen schilderen van stilte. Ik kan nou wat huren van de Byzantijnse muziek. Ik ben zo benieuwd. Door de muziek die dan perfect past bij het schilderen van iconen. Daar huurt dan ook een soort van iconische muziek bij. De Byzantijnse muziek. Is dat instrumentaal of koren? Of moet dat allebei? Dat zijn monniken of vrouwelijke monniken die zingen op een speciale Byzantijnse wijze. Dat is kerkmuziek. Byzantijnse kerkmuziek. Uiteraard. Zo stil, hè? Inderdaad. Is er een bepaald... Intro. Ik had al zo'n idee. Hoe lang duurt de intro nog? Zolang als het 12 minuten duurt. Is er een bepaald tijdstip van de dag waarop je het liefste aan het werk ziet? Nee. Nu gewoon ik aan het werk. Nou, dadelijk? Ja. Komt dat door ons, omdat we je ook onrustig hebben gemaakt? Nee? Ik word gewoon aan het werk. Ik wil gewoon aan het werk. Je ziet het ook als werk en niet als hobby? En dat ook nog vlakbij de Redemptoristen. Hoe lang woont je hier nou?
24 jaar. Oh, toch al? Ja, ja. Oh, ik dacht dat dat nog redelijk vers was. Het verhaal van de aankoop van het theehuisje en het opknappen. Nee, En is dit voor u een plek wat je helemaal ook zelf kunt zien? Ook. Ja, ja. Dit is Ook. ja? Ja, ja. En ook wederhelft gewoond hier met z'n tweeën? Nee, we wonen hier neven met ons gezin. Ja, dat snap ik. Ja, ja. Maar het gezin en dus kinderen ook, hebben hier ook gewoond? Of wonen hier nog? Ja. Wonen niet meer hier, maar daar hebben hier gewoond. Ja. Ja. En wat vindt ook wederhelft van Dit? Want het is echt oogplek. Nee, hij maakt al die planken. Dus die planken bewerken en zagen. En ik, dus hij doet die planken en ik schilder. Dus die stimuleert me daarin natuurlijk. Verkoop je ook iconen? Ja. Iconen moeten de wereld in, moeten hun werk doen, moeten iets... die moeten voor de mensen iets kunnen betekenen. Dus die willen ook... Ik geef ze weg en ik verkoop ze. Gaan ze nog binnen- en buitenland? Binnen en buitenland? Ja, ook naar buitenland. Ook naar het buitenland? Ja, ook naar buitenland. Ik vind het te gek. Ik vind trouwens ook... Ik vind ze trouwens ook erg mooi. Hoeveel jaar aan schilderervaring zit hierin? Ja, 16.